Dit is toortje 6 maart, doe je dat. 10% van Nederland denkt dat superfood extra zoen is. Het is ook de dag dat heel Friesland verkoren is na de eerste Maitidsdag van Juster. En in Wient is het modeontwerper Hans Noordstrand te gast. Miljoen, mooi dat je weer zag naar Wient, het magazine van Omroep Friesland. Aan een reportage over Robert van der Meulen van het Ameloon. Hij kwam correct van het CIOZO als sportinstructeur en kon op dat moment een siersborkerij oornemen. Door de jaren heen heb ik er ook een soort liefde voor gekregen. Het zou me ontzettend pijn doen als ik hier niet meer kon werken en als het misschien wel verloren zou gaan. In een haast Amerikaans proces met keiharde beschuldigings knokt een ploeg van Frieske bouwbedrijven van haar laatste kans op het nieuwe Tialf te bouwen. In een kwart pleit dat Joertje in het willen ze de rechter Oetjoegje van de Vlaat is niet makker binnen bij de onbesteging. In december werd bekend dat Ballast Nedam het nieuwe Tialf bouwen mooi. Verslagjouwer Andries Bakker is de hele dag al bij de rechtbank. Ja, Andries, Amerikaanse taston, wat moeten wij u daar eigenlijk bij vaststellen? Ja, zeker Amerikaanse tas dan in die zin dat het op een mosspieler was de nummer 2 in die gunning. En dat we Dijkstra Draaisma Jorritsma, de advocaat van Wim Bulthuis, die pakte Ballast Nedam eigenlijk bij de strot tot te zeggen dat Anne Hettinga, die het als commissaris bij Tialf beneemd is, vroeger bij Ballast Nedam werkte hier onder de periode van 2000. En nu is hij beneemd als commissaris bij Tialf en dat zou dan belangenverstrengeling wezen. En daarom vinden zij dit net meer een goede procedure. Maar nog wichtiger wie ik de beschuldiging van Dijkstra Draaisma en Jorritsma on het adres van Ballast Nedam dat ze jeder stekpennings uitdeeld hebben in Oreland, waar trouwens een miljoenenprojecten kregen hebben. Daar is net van veroordeeld, dat is uitgekocht, maar eigenlijk hier Ballast Nedam net mooi dan mochten, zei de advocaat. Ballast zou in de periode 1996 tot 2003 steekpenningen hebben betaald ten bedrage van vermoedelijk honderden miljoenen euro's aan Saoedische ambtenaren of prinsen. En nu is gebleken ook aan Desi Bouterse en oud-president van Suriname, meneer Weidenbos. Steekpenningen die zijn betaald om bouwopdrachten in het Midden-Oosten en Suriname binnen te halen. En daarbij zou gebruik zijn gemaakt van valse contracten, schuilnamen, rekeningen in Zwitserland en een interne administratie. Ja, en Andries, hoe had Ballast Nedam op deze beschuldiging gereageerd? Nou, Ballast Nedam die vonden het er 4 bij terug. Ze vonden het richting Hettinga al het eerst insinuatief. Dat kan je net bewijzen dat hij hem actief bemoeid heeft met zijn gunning. Hij heeft puur als commissaris fungeerd. En wat betreft die stekpennings in Boetelaan, daarvan zei de advocaat van Ballast Nedam dat kan nou net meer zo wezen dat je hem eens uitsluiten willen. Daar ben je al te 4 van in de procedure. En boven dat wie een dikke oren vennootschappen van Ballast Nedam. Dus eigenlijk kan je hem u net aansprakelijk verhoren. Dat wie eigenlijk zien verweer. Ja, en daar is natuurlijk wel vaker een kwaad pleit mee maken, Andries. Maar wat je nou bad in de rechtszeel, hast dat er wel eens vaker mee maken? Nou, dit is natuurlijk een bestuurszitting. Dat is altijd oorzaak als een strafzitting. Maar wat mij opvalt is dat er 4 partijen aanwezig zijn. Dat binnen de 3 bouwbedrijven, de consortia die dit kwart pleit inzinnen. Ballast Nedam die als winnaar erbij zit en Tialf. Maar dat elke nien echt vol erin gaat. En daarmee kan je net mij zien dat het op dit moment in de bouwverhaal toch wel wat crisis is. Dit is een project van meer dan 40 miljoen euro. Ja, Dijkstra Draaisma Jorritsma is als tweede eindige. Die wil dus Ballast Nedam toch wel beschedigen om alsnog die nummer 1 te worden. En de oren 2 eerste keren, en dat ben dan Volker Wessels en Friso en Van Wijnen, die beziek je op hun manier weer een herbeoordeling te krijgen om ik werd de beziek nummer 1 te worden. Dus elke keer vecht van zijn zaak en dat kan je wel merken. Oké, Andries, dank van die bijdrage. En ik praat hier verder over met Marten Cornel van Bouw het Nederland, voorzitter oordeling Friesland. Welkom, meneer Cornel. Ja, we hebben correct collega Andries Bakker. Amerikaanse taston, mekaar eigenlijk de Zwarte Piet tas spelen. Ja. Dus dit behoorlijk wat op het spul, hè? Ja, daar zit ik heel wat op het spul. Dit is natuurlijk zeker voor Friesland begrip een mooi stuk werk, een groot stuk omzet. En er is gigantisch volle pine bij de bedrijven. Wat nemen ze een rekkensomke? Wat rent de Friese economie mis? Nou, als het inderdaad een bouwsom is van
van 40 miljoen euro, dan moest maar rekenen, dan schat ik dat zij heel graag even in op ongeveer een 300 man hier in werk. Dus dat is zo het 300 mensen hier maar aan het werk houden aan arbeidsvolume. Nou, dat is een gigantisch groot werk voor Friese begrippen. Ja, maar wel in je kanttekening erbij zetten, want commissaris van de Koning, John Jorisma, had zijn van, nou jongens, net al te grote paniek, want de Friese bouwbedrijven zullen grif mij profiteren. Ja, dat wordt wel zijn, maar zien is geloven. En ik en Ballas Nedam, die heeft natuurlijk zijn eigen netwerk van leveranciers en van ondernemers met zijn werkje. Jullie horen dat net? Nou, er zal altijd wel een substantieel deeltje naar de Friese economie vloeien, door de handjes die we dan leveren kennen. Maar wat er verzinnen we, dat gaat natuurlijk net naar Friesland. Nee. En de best altijd afhankelijk van de giften en de gaven van een orenpartij. En als dat bewijzen van bij een Friese bouwbedrijf te landen komen zo het werk, dan kan je er haast wist van weten dat die omzet en dat die werkgelegenheid compleet aan de Friese economie te goede komt. En dat is mijn onderhoudwaartje. Ja, en dus is het echt wel logisch dat deze drie Friese bouwconsortia naar de ruggentas stappen? Ik heb respect voor de partijen die daar op dit moment het proces voeren. Want ja, ze zetten hunzelf best ik wil op scherp, omdat ze geen een conflict aan mij een opdracht houden. En dat is altijd best wel lastig. Dus ik vind dat ze wel durf hebben en het jouwt ik wel aan dat ze strijden tot het einde. De Noord is gewoon echt heeg. Hè. Maar aan de andere kant, ik bedoel, het is al jouw wolgien nevens de officiële regels. Binnen dan denk ik gewoon slechte verliezers? Nou, dat weet ik niet. Dat denk ik net. Ik ken de partijen ik wel een beetje, maar als de procedure volgen heeft, dan valt wel op dat de spelregels van de tijd net echt 100% duidelijk zijn. En daar is ik wat ik ervan begrepen heb, net een goede interpretatie aan sommige dingen. Dus, wat wist Biegerleaks Jorisma net van tevoren? Dat weet ik net. Ik ben inhoudelijk net bij het spel betrokken geweest, maar ik heb wel informatie gekregen dat er net alles op zijn metier beoordeeld is. En er wordt nou, dan krijg ik in het interview van Andries dat energiezuinigheid aanhouden is. Nou, dat is geen ton net zo heel zwart wit te wezen, staat dat nou even zijn we. Dus er zijn best wel dingen die net 100% zuiver beoordeeld worden. En ik vind juist in zijn procedure, laten we wel wezen, het gaat om heel wat beschikbaar stelt is voor de Friese werkgelegenheid. En ik wil absoluut net protectionisme oproepen, want dan kan een Friese bouwer natuurlijk nooit weer ergens aan bod. Maar ik denk juist in zijn procedure, dan moet het al wel super zorgvuldig wezen om niks uit te sluiten. Ja, dat stekt, hè? Want jij elke niet had het oer die het nu on yield 50 miljoen, bedoeld om de Friese economie een extra boost te jan. Ja, klopt. En dan gaat het een nieuwe gein. Ja, dat stekt. Nee, maar dat stekt zeker. Ik bedoel, het is yield wat opdracht is toch de Friese bevolking die jarenlang voor de PEB altijd keurig netjes zijn rekening betalen heeft. En dat bedrijf is in het verleden goed verkocht en dat yield is deze goed gepast. En ja, dat wordt natuurlijk de insteek wie ik dat ten gunste komt van de Friese economie. Ja. En zeker de bouwbedrijven die hebben het gewoon verschrikkelijk moeilijk. Ja, tijdbesluit nog. Wat denk je ook? Kreeg je de drie bouwconsortia, de drie eerskes uit Friesland, de bouwondernemers, krijg je die gelijk? Ik denk dat het op dit moment het een spultje is van gelijk krijgen. Het is gewoon een kwestie van checken of die procedure wel haarzuiver voor ons is. En als het net zo is, dan denk ik dat toch zijn we er met van nou, dan moeten we alles heroverwegen, dan moeten we een herkansing hebben. Want het gaat wel om zorgvuldigheid. Maar dat is zelden gebeurd. Inderdaad, het is zeker zelden gebeurd, omdat in de meeste gevallen een bedrijf wat ik het aandurft om toch een redelijk grote opdracht te houden als de provincie de strijd aan te gaan. Dus dat doen ze net. Nou, dat omdat ze in de toekomst toch weer partners binnen willen. Precies, het is eigenlijk min of meer not done, maar de kerst wel nagaan dat het de neet is wel heeg. Ja. Tiegertank voor jouw reactie. Net raafde in de woeste wetters van Slovenië, maar het maatje op het Ameloon. Robert van der Meulen, hoe er net lang onooit te denken doet Ina Kanger ophoren voor met het siersborkerij dat hij al jaren vakantiewerk die. En hij al hier kreeg de papieren van het SIOS in de boeze, hij maakt toch de oerstap. En alle dagen wordt er als lokkig man wekker, want zijn leefde van het siersmaatje groeit alleen nog maar. Bient, zieke deze week jonge meisjes op die het voor een ambacht kies na. Ik werk er al zo lang en het is zo'n mooi product. Je ziet van melk tot kaas en je bent continu erbij. Mensen komen elk jaar uit Duitsland weer terug om de kaas te kopen en nemen voor de hele familie weer mee. En gewoon het hele proces, dat is zo prachtig. Ik vind het heel mooi. En door de jaren heen heb ik er ook een soort liefde voor gekregen. En het zal me ontzettend pijn doen als ik hier niet meer kon werken. En als het
misschien wel verloren zou gaan. Ik heb zelf het SIAS gedaan. SIAS buitensport. Een hele andere tak van sport eigenlijk. Ja. Maar uiteindelijk kwam ik er wel achter dat het niet helemaal was wat werk betreft. En toen ik klaar was met de opleiding, besloot Ina dat er te zijn de tijd wel mee was stoppen. En toen is het balletje heel snel gaan rollen. Toen ben ik eigenlijk direct het traject ingegaan, zeg maar. Ja, sportinstructeur is in principe hartstikke mooi. Alleen in de richting die ik het deed, was voornamelijk seizoenswerk. En ja, goed, ik wil samenwonen. Je wil ook wel een beetje normaal leven. En dat zag ik niet zitten op die manier. Nee. Dus het wie echt een perfecte timing eigenlijk? Ja, absoluut. Ja, het kwam echt precies op tijd kwam het uit. Dat is het net linnig, hè? Nee. Samen met mijn steun en toeverlaat. Nee, ja. Wie verdient nogal een stap, denk ik. Ja, absoluut. Het wie ik eigenlijk... in principe zou ik nooit op aanbellen ben ik altijd zijn. Puur van het werken komt er natuurlijk gehandicaptenzorg bij. En dat vond ik heel mooi. En daarom moet ik Dirk Blauw eigenlijk. En, maar toen is Baltzing in Ralling. En toen ben we er eigenlijk achter gekomen dat we het wel heel leuk vonden. En nou heb ik geen spijt van dat ik erom ben begonnen. Ja, absoluut net. Maar hier is dat met Cies? Nee, want ik les helemaal niet Cies. Nee, dat heb ik hier leren eten. Eigenlijk. Dus ik hier er helemaal niks mee. Elke dag, als ik dan wakker word, dan denk ik van, wat hebben we het dan mooi. Het is toch prachtig als je hier aan de gang kan zijn. En dat je het mag doen. En het is gewoon prachtig. Ja. Ja, en morgen zorgen we beste preparateur Marjolein Kramer aan het werk in het Natuurmuseum in Ljouwert. En zij is een van de lokkigen die als preparateur aan het werk in, want dat binnen maar een peer in Nederland. Het atelier van modeontwerper Hans Noordstrand zit net in Parijs of in Milaan, maar gewoon op het Frieske platteland in Nijholt-Peer. Al haast 40 jaar werkt hij hier om zijn collecties. Morgen dan is het Westervier, dan wordt zijn nieuwste simmercollectie showd op de Vrouwbeurs in het WTC Expo. En nu zit hij hier aan tafel. Welkom Hans Noordstrand en ik Steven Sterk, uw verste cultuurspecialist. Laat ik me daar uitzetten, Steven. Wat maakt het nou Hans oors als orenontwerpers? Ik vind Hans maakt het heel mooi werk. Zo heeft een soort van tapas de keus. De best boen op een farm. Ik is net zomaar een vrij werkmeisje of een beeldmeisje. De best boen op het delten en de ronden van een vrouw. En daar kun je heel veel mee in. Die is vongleng, een hele uitwrietske kleermeisje. Maar het knappe van Hans is, die houdt hem aan een hele mooie beleiding, maar daar de invaart. En dat is het moeilijkste wat er is. Dus in die ook redelijk moeilijke stof, om daar toch origineel in te wijzen, brengt hij het rond aan invaart en de invaart, met het mooie materiaal en ontwerp, maakt het wat een grote keus. Kijk, nou het eerste compliment is binnen. Ja, dankjewel. Ja, nou ja, bedankt mij vooral net. Bedankt Steven. Maar Hans, je zit in Friesland, net in Parijs, net in Milaan. Je komt oorspronkelijk uit Amsterdam. Ja. Je bent een soort missionaris in Friesland. Ja, mijn collega's noemden het de missiepost, waar ik dus 37 jaar geleden naartoe ging. Want waarom zit je in Friesland? Jongen, het is hier zo mooi. Ja, vertel mij wat. Maar ja. En het is een uur verder van Parijs, dus waarom zal ik dan in Amsterdam blijven zitten? Maar viel het echt een beetje als een soort van missionaris? Nou, in het begin was het wel heel erg moeilijk, ja. We hadden ons zelf 5 jaar gegeven om als het na 5 jaar nog niets is, dan vertrekken we weer terug naar... Wanneer weer dat, Hans? Welke jaar ben je in je kaam? 75 ben ik hier gekomen. Dus het is al een behoorlijk tijdje terug. Ja, want we hebben beelden van jou in het atelier. Ja. Dan ben je aan het werk. Waar ben je precies aan het wan, hier? Even zien, er komen aan zijn beelden. Dit is het atelier, denk ik, hè? Ja, dat is het atelier. Een gedeelte van het atelier. Ik ben hier bezig met het... heel leuk. Dat is dus deze blouse voor de show, voor morgenavond. Ja, dit is de nieuwe collectie waar je nou mee bezig bent. Daar zijn we dus mee. Kijk, u ziet de rok. Dus
Daar zijn we dus mee bezig. Dat is dus even de laatste kledingstukken die gemaakt zijn. Wat voor materiaal is dit, Hans? Die materiaal op beeld? Dat is zijde en linnen. Oké. Oké, en dit is wat je daarmee aan het werk wien, dat zit nou achter jou op die paspop. Dat is dus afgekomen, ja. Waarom heb je het eigenlijk nooit bezocht om het echt weer te maken in Milaan of in Parijs? Dat zijn toch echt de modesterren bij uitstek? Ja, dat is natuurlijk zo. Maar mijn kleding heeft ook in Parijs gehangen. Dus het is een heel mooi als je daar binnenkomt en Hans Noordstrand hangt daar. Dat is prachtig. Maar er is natuurlijk nog meer in het leven, hè? Dan alleen maar glitter en glamour. Dus vandaar dat Friese, daar ben ik echt voor gevallen. Dus daar ben ik blijven wonen. En het is hier heel goed te werken. Het klimaat is wat betreft de mensen, ze betalen altijd. Maar dragen de Friezen dit ook? Er zijn heel wat Friesen die ik tot mijn klantenkring behoor. En waar nemen ze wat namen? Binnen bekende Nee, ik noem nooit namen. Oh nee? Nee. Daar ben ik mee gestopt toen ik wekelijks in de privé en de story stond. Ik wilde dat gewoon niet meer. Want men krijgt dan gelijk een stempel. Oh, dat is niet voor ons dus. Maar is het wel een beetje de upper class die er draagt in Friesland? De Friese chic? Het is niet goedkoop. Het is niet alleen de Friese chic, maar het is ook niet alleen de Amsterdamse chic. Maar je zegt het is net goedkoop. Even gewoon een Nederlandse vraag. Kijk, wat kost dit dan? Wat kost dit jurk wat je op tafel laat? Dit jurk, daar is er maar één van. Ja, dat maakt het duur, hè, denk ik. Dat is €1250. En dat is voor wat betreft mijn collega's is dat... dat is een koopje. Ja, dat is eigenlijk te gek voor. Natuurzijde, er is er maar één van. Het is een eigen ontwerp. Het is eigenlijk, de inspiratie was Robert Zandvliet. Daar had ik samen mee. Hij had een expositie in het Museum Belvedere. En ik gaf toen de tijd gelijk met hem een modeshow in het Museum Belvedere. Robert Zandvliet is de landschapsschilder, dus het landschap is weer een inspiratiebron voor een jurk. De schilderij is de inspiratiebron voor het werk. Maar Robert Zandvliet had toen 50 schilderijen wat betreft koppen, hoofden. Ja. Dus, en aan de hand daarvan heb ik een paar creaties gemaakt. Ja. Goh, en hoe herken ik nou iets van jou, een bepaalde signatuur? Hoe ken ik het zien dat het kledingstuk van Hans Noordstrand is? Eigenlijk door de simpelheid. Niets is zo mooi en zo strak en zo sterk als één rechte lijn, zeiden wij altijd op de academie. Hier ook in, dit blouseje, zo simpel. De rok, 4 parten, zijde. Geen toeters en bellen. Geen toeters en bellen. Geen kettingjes en luxe knoopjes en dingetjes eraan. Maakt het alleen maar overdreven. Dat gaat ten koste van de vorm. En want ik ben natuurlijk een totale nitwit qua mode. Is dat maar zo? hoe? Ja, het spijt me. Ja, dit ziet er wel heel netjes uit, dat weet ik. Maar Ik wou zeggen, dat streepje is wel heel leuk aan dat overhemd. Ja, ik moet eerlijk zijn, het is net van mij, helaas. Oh, maar hoe steen je op een ladder? Want Hans Noordstrand, voor mij redelijk onbekend. Nou ken ik sowieso net een heel soort couturiers uit Nederland. Ja. Maar hoe steen je op een ladder in de nummer 1, 2, 3? Nou, internationaal of nationaal? Ja, dit is dus nationaal. Er waren diverse journalisten die rekenden mij altijd bij de 5 beste couturiers van Nederland. Nou, dat is voor hun rekening. Dat zal ik nooit zeggen. Maar het was wel zo. Ik werd wel uitgenodigd om mee te doen aan de grote prijs van Berlijn een aantal keren achter elkaar. Dus ja, dan val je toch wel in het buitenland op. Maar ja, het is ook wel leuk om in Friesland bescheiden te blijven. Ja, dat is echt heel erg belangrijk. Ja. Even, want daarom zit hij hier. Morgen dus de nieuwe collectie. Die wordt showd in het WTC Expo bij Vrouw, hè? De Vrouw Expo. Vrouw, daar heb ik beelden van. Dit is dus de nieuwe collectie. Dit show ik dus als helemaal voor Friesland de nieuwe collectie, ja. En waar haal je je inspiratie bij? Uit het Friese landschap? Onder andere. Ik zit graag in Wierum. Bij de golfjes. En daar op die dijk te lopen. Kijk, dit is typisch een ontwerp wat bij Wierum vandaan komt. Zeg ik altijd, kijk, zie je die golfjes zo? In die sleep van die trouwjapon. Dat is, als je goed naar het strand kijkt, hè, dan zie je dus... Je hebt er wel een beetje gevoel van fantasie, hè? Maar het zit er wel degelijk in. Het zit er wel degelijk in. Je moet natuurlijk fantasie hebben als ontwerper, want anders dan... ja, want je houdt 2 collecties toch per jaar? Dus dan mag je ook daar steken. Nee. Ik maak altijd 1 carousel, dus de collectie wordt steeds aangevuld. En wat er dus aan de voorkant bij gaat, gaat er aan de achterkant weer af. Zo. Hans, even een vraag. In die werk maak je dan heel soort trouwjaponnen, trouwjurken. Ja.
Ik ben er zoveel mensen nog die trouwen. Ik denk of is dat gewoon een passie van die om een trouwjurk te maken? Nou kijk, bij iedere collectie hoort gewoon een trouwjapon. Oh. En in het WTC showen we 2 trouwjaponnen. Maar dat hoort gewoon als sluitstuk. Want er wordt nog redelijk wat getrouwd, in welke vorm dan ook, maar men trouwt. Ben je trouwd, Steven? Ik heb wel trouwd geweest. Oh ja, dat telt ik toch? Ik heb een hele mooie jurk doorkocht op Waterloopplein, nu de jaren 30. Oh ja? Dat is wel een heel team maar dat vind ik heel erg mooi. Ja. Je leidt een boek op tafel, want dit bin de kleuren van net deze simmer, maar die simmer van Takamir, hè? We komen net weer terug uit Parijs, waar we weer stof ingekocht hebben op de grote stoffenbeurs, internationale stoffenbeurs, waar eigenlijk de hele wereld bij elkaar komt. En ik neem altijd dit tijdschrift mee, want dat loopt 1,5 jaar vooruit. Maar welke kleuren draag ik dan? Is dit echt voor man? Nee, dit is de dames. Giel is voor dames. Wat dragen de man? Nee, dat zit achter in het boek. Okay. De dames komen altijd, die zijn wat modebewuster. Oh, ja. Die komen dus vooruit. Maar je moet je voorstellen, dit zijn kleuren. Dit is erg belangrijk om dat al jaren van tevoren te weten. Omdat de hele wereld hangt van deze kleur af. Want wanneer ik dus een japon in deze kleur ga maken, dan moeten er wel natuurlijk ook schoenen bij kunnen in die kleur. De accessoires moeten erbij kunnen in die sfeer. De make-up. Dus het is één grote eigenlijk één conglomeraat van wat allemaal bij elkaar hoort. Ja. Alle losse delen. Nog even heel kwart Steven. Van hoe zit Friesland op de moordekaart? Want ja, zoveel couturiers hebben we dus net in Friesland. Volgens mij hebben we maar één, dat is Hand Noordstrand. Ja. En daar mochten mij wel wat bij. Dus dan heb ik wat meer uitdaging, hè? Dat je dat meer ontwikkel je. En dan hebben we nog meer mensen, meer vrouwen die je met mooie kleren brengen. Dus bij deze een oproep. Ja, want die het rokjes doe je toch? Officieel? Ja, dat zei ze toch. Maar ik heb nog niet het zien. Oké, heren, dank voor je komst. En een heel soort succes morgen bij de expositie, de presentatie van jouw nieuwe collectie. Ons Safir, morgen in Bient omtekend van de strietje elementen. Want dit weekend is de Survival Run in Koortse-Tille. Alweer de 13e editie. En wij zorgen alvast voor u. Dat is morgen. Van nu nog een hele gezellige jongen. Dag.